Ja, stel nou dat je eens een keer een serieuze showflits op zou mogen nemen. Waar zou het dan over moeten gaan? Ja, dat weet ik niet, want jullie zijn nou serieus. Dus nee hoor. Over van alles, over het mooie weer, over de mensen en het is weer feest. Volgende week gaan we naar Spanje toe. Gaan we 10 dagen weg. Even lekker relaxen en dan, daarna gaan we gewoon weer volop aan de bak. Maar ja, ik ben al 2 keer met vakantie geweest, maar meer, ik weet 50 jaar zijn we met de kinderen naar het buitenland geweest. En nu gaan we dan denken, ja, dat mag je gelukkig prijzen dat je het kan doen. We zijn lekker druk, maar dan moet je juist even de tijd maken daarvoor. En mijn vrouw die zorgt daarvoor. En anders geven de kinderen wel aan van, hey papa, even een stapje terug. Dus nee hoor, die houden me goed op de rails. Gebeurde het in het verleden vaak dat je wel eens even niet aan hen dacht en de agenda te vol plande? Jawel hoor. En vooral toen de kinderen klein waren. En dan wil je gelijk al veel gas geven. Maar uiteindelijk moet je toch denken van, ja, het is ook voor hun. Dat je er toch altijd bij bent. En vanaf die tijd dat ze het echt gingen beseffen, ja, dan was ik altijd voor ze thuis. Kinderen hadden altijd 8 tot 9 kindervakantie. En die nam ik dan ook wel vrij. Op het moment dat ze het echt gingen beseffen. En altijd wel 2 of 3 weken hield ik altijd wel vrij. En daar heb ik het belangrijkste voor mij is in mijn leven. Dat mocht mij wat gebeuren, laat ik het afkloppen. Dat mijn kinderen zeggen, hij was er wel altijd voor mij. En dat maakt financieel en alles maakt niet uit. Mijn kinderen zijn er belangrijk en nou de kleinkinderen erbij. Ja, en dat is het mooiste wat er is.